Restaurant Het Paviljoen van de Skrijshoek had een nieuwe uitbater. Eigenaar Maarten Meeuwen woe hem benam rugtje op het vakantiepark, waar trocht Monica Heerma de kans pakte om het restaurant te runnen. Ik werk hier nu een jaar en toen kwam de kans om het oer te nemen. Nou, daar hoorde ik eigenlijk net zo lang hoe naar te denken. Want het is natuurlijk een prachtige plak. En ja, ik vind gewoon het hele horeca gebeuren hartstikke leuk. Dus ga ik ja zijn en nou gaan we ervoor. Nood Monica de leiding had, binnen er wel een paar dingen verloren. We gaan naar je kaart. Volledig, dat is eigenlijk helemaal. We hebben 3 gangen menu of 4 gangen menu. En we gaan nu shared tapas. En het is eigenlijk als shared tapas, het is shared dining. Het eten zit helemaal centraal. Ik zei van dat vind ik gewoon heel erg leuk om mensen die gewoon aan tafel zitten. En je eten echt meisje aan prooien al je verschillende dingen. Dus vaak is dat ik wel, dan wordt dat ik aan tafel wordt echt het eten besprutsen. Dat vind ik wel heel erg leuk. En het terras is, nou ja, daar zijn we nog wel helemaal mee bezig. Maar helemaal op, echt een beetje een lounge terras meidje ervan. Dus dat mensen hier aan een lekker cocktailtje komen drinken. Dat is eigenlijk een beetje de opzet ervan. We gaan natuurlijk een magnifiek plak. En ik ga juist zei iets met mensen van, ja, je gaat niet eten. Daar was ik een jongen lekker voor zitten. Dus als het Noor Seis komt, dan kies ik gewoon, die tafel is die jongen voor die. En heb meer dat stinkt van ook met je 8 jaar of een bijwezen, want er komt nog een lichting. Voor de opening had Monica geen spanning. We gaan juist hebben we de proefavond doen. Hebben we weer een testen west en nou dat we eigenlijk boven verwachting. Want ja, dan moet toch even en de bediening en de keuken moet samenkomen. Het moet al je goed erin. Nou, nou ja, wat ik zei, is boven verwachting. Het is een gezonde spanning voor Joen, laten we het zo stellen. Ik ben net zenuwachtig of wat. Het eten wie is er echt iedereen wie is zeer lovend. Dus ja, ik hoop dat kan eigenlijk alleen maar goed gaan.